Welkom mensen in mijn nieuwe shirt. Ik heb dit blikje gratis gekregen. En je kan dit niet kopen als je dit wilt. Maar eigenlijk op de milieubod van Zevenhem naar Bosuit en omgekeerd. Ik ga niet lezen wat dat erin zit. Wel een beetje energie, zout, eiwitten, koolhydraten waarvan suiker. Wil je dit hebben, ga dan naar de milieubod. Doe het zeker. Citroen of iets anders. Ik heb mandarijn, dat zijn de enige twee smaken. En bij citroen zie je dan zo it. Ik kan het nu niet tonen, want ik heb mandarijn. Maar het ziet er wel cool uit. Kan ik je proeven? Ik heb het al open gedaan. Lekker, kan ik hier lezen wat erop staat. Gezuiverd afvalwater.